5 jaar geleden, bij de geboorte van mijn zoon, kreeg ik van mijn moeder dit boek. De Mannen van Maria, over het leven van Maria van Aalst. En ik kon niet stoppen met lezen. Ik heb het in een paar nachten uitgelezen. Ik was zo gefascineerd om iets te lezen over het leven van een vrouw in de 17e eeuw. Ik kende wel verhalen van Jan Pieterszoon Koen en al die Rijksmuseumfiguren, maar eigenlijk niet echt over hoe het is voor een vrouw om naar Batavia gestuurd te worden op haar 17e en om daar haar weg te vinden. Het is nooit zo beschreven. Ik had het nog nooit gelezen. En daarom wilde ik hier iets mee voor theater. Het laat zien hoe een vrouw in een patriarchaal systeem haar weg vindt en het laat zien waar de wortels van ons koloniale systeem ontstonden. We gaan volgen hoe Maria van Aalst haar leven leeft in Batavia en hoe ze terugging naar Amsterdam, hoe ze terugging naar Nederland in een tijd die vormend is voor dit land, vormend voor onze verhoudingen met mensen. En je ziet ook hoe onze koloniale geschiedenis ontstaat. En die geschiedenis die werkt nog steeds door in het nu. Maxime Palit de Jong gaat de roman bewerken tot een theatertekst. Ze schreef al eerder het ontzettend aangrijpende Vecht over het toeslagenschandaal. Olivier Diepmenhorst gaat het regisseren. En hij maakte al eerder De Tolk van Java en andere stukken over de Indonesische koloniale geschiedenis en stukken over Suriname. Vanaf november toeren we met De Mannen van Maria door het hele land. En ik hoop je te zien.